Och jee hemeltje lief van Knuffelen, wat is er gebeurd met jou? Je ziet het, Johnny Karkau. Ik rij op mijn scootertje toen ik ineens in een godsklerengat terecht kwam met mijn voorband. Ik werd wel 2,5 meter weggeslingerd van mijn scooter. Zo pardoes met mijn poren in de schijf van de meest stinkende hond van het eiland. Zo hé, wat een akelig avontuurtje. Je zou wel denken dat dit de hoogste tijd is voor een investering in de Mondriaanse wegen. Geen weggegooid poen, zeg ik zomaar. Nou ja, je weet het hè, Johnny. Dat kost wel wat. We horen dat al sinds 2017 dat de gaten op de weg een gevaar vormen. 5 jaar slash. Johnny Karkau, er zijn meer gevaarlijkere dingen op de weg. Niet alleen de gaten. Je hebt het zelf gezegd van Knuffelen. En je ziet het, gelijk heb je. Het bewijs is daar.